Geweldig. Hier is de beeld thuis. Ik ben inmiddels weer wat beter geworden. Vorige week werd ik wat ziek. Dacht ik van, oké, dan loop ik wat thuis. Nou, ik ben tot, zo zat ik onder mijn vrede ben ik thuis blijven. En zoals de eerste, ik ben nog steeds niet helemaal hersteld, maar we gaan het jullie doen een ziekje nog. Jongen. Ja. Zo, door tegen nou, dan ben ik bij jongen. Ben je beter, hè? Ja. Kan ik griep verslaan? Kan ik griep verslaan? Fuck de griep. Fuck de griep, hè? Hulle griep. Hulle griep? Fuck de hulle griep. Het wie een hulle griep. Het wie een hulle griep, zeg ik zeggen. Kei de griep. Nou, dus ik ben naast een weekend ben ik thuis geweest en dan, ja, dan kunnen we even lekker weer even aan het werk, hè? Heerlijk. Ik heb er wel wat zin in. Nou, het zal net zo lang maar door, hè, want dan de bevalling ook, hè? En dan moet ik gewoon even 12 weken tussenuit of heel keer. Maar hoe maakt het 12 weken tussenuit? Oh jongen, 12 weken dan maar. 12 weken, ik ken wat aan, hè? Dan hebben we bij mij, joh. Wat wil je? Oh. Wat wil je? Zo druk af en toe, dan worden we misschien dagen niks. Ja, maar dat wordt dus toch dat we heel dagen niks doen, hè? Maar het is helemaal net weer. We doen namelijk hele volle dingen hier. Die bloembroeken. Ja. Zo'n ding wordt mailen. Ik mail ik heel vol. Tegenwoordig. Dan is het mooi, speciaal voor deze gelegenheid. Had Bart, had het mijn naam. Tja. Nou, fantastisch jongen. Hij. Mooi. Mooi hè, Michel. Zo. Ja, ik ken hem maar kijk die met de dikke vingers. Zo, daar gaat hij al. Hallo, hallo, kom ik goed terug? Hallo, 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 hallo. Goed is dan zit de audio nog, maar ja, dan mag ik dus wel na de tijd, mag ik het dus weer synchroniseren. Die ding is bruts. Nou, maar zijn we zo. Het goed is het geluid nog goed. Ik zal even klappen voor de zekerheid. Geweldig. Ja, nou, mailtjes onderweg gaan we zien de camera graag binnenkomen en dan houden we u op de hoogte. Oké, dank u wel. Ja, graag gedaan. Oké, Fijne dag hoi, verder. hetzelfde. Dag. Hoi. Zorg ervoor dat je het artikel goed verpakt in een stevige doos. Dit is maar net voor een stevige doos trokken, denk ik. En daar zit dus de body van de Canon M3 camera in. Die moet even naar de maker, naar its maker. I'm gonna send it back to its maker. Al die bouwvakken die zijn er van mij. Ik zie nog maar geen foto van mij. Aan bij de camera steken. Ja, Nou, en verdomd, wat is er gebeurd, hé? Camera steken, hè? Stuur geen accessoires mee die geen verband houden met het probleem. Ik kan wel voor een grap kijken een product bieden dat zegt denk van, hé, zou dit verband hebben met het probleem? Dat zegt een beetje in tweestrijd ben, is dat? Misschien ga ik die nog wat langs. Ik heb een wifi-controller, een wifi-ding, een wifi-dongle maar stuurbaar. Dus ik denk van, wat had dit met het probleem te krijgen? Ik weet het net. Laten we dit ziekje. Hele zware magneet. Een hele zware magneet, ja. Iets wat daar. Een kapot doorgebrande batterij. Wat het stuk is. Misschien maatjes dan lekker Ja, ja, misschien kan wel meer dingen sturen. Hou nog meer stikken ding. Ik ben wel een stuk in de telefoon en die had ooit een keer Ja. echt 15 hier in de wasmachine zitten. Misschien kan die wel maken. Ja, misschien kun je het ook wel bekend. Ik hoor me wel. Stuur geen irrelevante producten mee. Nooit je prijs. Succes aan mij. Geweldig. Ik snap het helemaal. Ik ben niet donker. De beste demonstraties. Nou ja, we hebben een hondstom. Ja, nou. Maar dat is dat ook wel. Ja, dat is dat ook wel. Mag maar dat horen ding, die kan wel vlot bluwen, joh. Ik heb wel voor donderen. Zie ik statie, hoor. Meer week van flesje. Ja, die wel, ja, die had sowieso. Ziet ze net?
Nou, zo hebben we de hummus gaan we weer te pakken. Ik heb wel lekker. Ik vind nu alles wel keepje. Jo, hè, kan hè? Nee. Wat ga je ook Nee, kan af? het niet Wat zo. ga je ook in kwarken? Nou, boter, koffie, jam, melk, ballen, koeken. Ballen. En ik ben er met Jelwie. Ben ik eigenlijk al eens Oh, je voorbij? had al een lesje erbij. Ja, ben ik eigenlijk wel eens in de stad voorbij ja, gekomen? dat heb ik ook wel Heb ik eerder al eens zien gepraat? gehad. Ja, ik doe films constant de hele dag terug. Ja, Had je de vorige keer dat ik op internet zetten ja. en waar mij je dat als ziekie? Ehm Dan wist je wel hoe die nog eigen internet heet. ja, hoe Frieske vlaggen. De Frieske vlaggen. En daar zijn al die filmpjes op. Ja, Oh, want ja, op YouTube. op YouTube. Ja. Nou ja, maar mijn zuster die had... Google, ja. Mijn zuster had computer, ze zei, waar steerde dat? Dus ja, ik zei, dat weet ik niet, dat had ze me net verteld. Nou, ik heb wel er heel veel handen. Ja, dat is toch mooi. We helpen al iedereen mee, hè? Vol voor smaak of voor Shemai trouwens. Voor Shemai, oh aardbeien. Aardbei. Dus zet ik de URL er gewoon even deel. Ja, Een dat... pak koffie in drukken, hè? Nee, ik doe voorzichtig. Nou, en daarna ruil ik het erom. Oh ja, dat ken ook nog, hè? Ja, dit weer verkeerd paak, zei ik dan. Dan had die hier een jongen had dat dwars doorheen gepreekt. Is Maar de dat- Frieske vlaggen of Frieske vlaggen? Moet je de, hè? Wat zijn ze hier? De. Ja, van mij de. Dan zeg ik er nog de voor. Zo is het. Misschien komt beide van je. Komt dit direct weer op? Ja, tuurlijk. Heel anders, hè? Ja. Wat dan? Ah, shit één op, joh. Geweldig. Nou, zoals jij er al zei, het is nog afwachten tot de vriendin bevalt. En ik denk dat de vriendin bevalt, dat ik dan misschien heel even een pauze neem van het vloggen. Misschien een paar weken. Maar dan mag ik maar even sharen. Dan bekijk ik hoe me dan viel. Dan ga je leven met een oor in principe. Dat is het idee wat van het krijgen van Ben. Bliksem. Hoe oud is men dat? Het is dan Mercedes. Van buiten zit er heel fjouw kant uit, maar van binnen ben je best wel hip en modern, mag ik het zo maar zeggen. Hallo, Ja, hoe is het ermee? wat zegt u? Hoe is het ermee? Prima. Ja? Prima. Ik kom vandaag Leeuwarden kijken. Komt u heel wat bekijken, ja? Is het wat? Nou, het Fries Museum zijn we net geweest. Ja, prachtig. Wat hebt u gezien in het museum? Matahari. Sorry, Matahari? Matahari. Het Verzetsmuseum Ja. en de 11 steden. Heel goed gevoel bij. Want waar komt u vandaan dan? We komen uit Akersloot. Hoe? Ja, Akersloot. Akersloot? Ja. Ja, Ja, Alkmaar, oké. Aan het Alkmaardermeer. Ja. Ja. Dat is een lekker broodje zie ik wel. En mijn... Bijhouden, hè. ja. En waar gaat de reis nu nog verder naartoe dan? Nou, we wilden Terug. eigenlijk, terug een beetje Leeuwarden Een beetje doorwandelen. Leeuwarden nog en dan Ja. pakken we daar zo terug. Oh, oké, dan ben ik toch naar Akersloot. Ook leuk. Ook Ja. leuk. Leuk. Ja, Nou, we zijn er- aanrader. Is het een aanrader? Alles Ja, weer. ik vind West-Friesland wel leuk op zich, maar de mensen praten altijd een beetje apart. Oh ja, dat vinden wij van Friesland ook Oh weer ja? een beetje. Ja. Dat kan komen. Nou, geniet er nog even van, zou ik Wat zeggen. filmt u voor? Voor mezelf, ik heb een vlog op Leuk. het internet, op Oh, YouTube. wat leuk. Op Ja. YouTube. Ja, Dus we zeker. kunnen kijken thuis. Ja, de Frieske vlogger. De Friese vlogger. Ja, de Nou, Frieske gaan vlogger. kijken. En Hè? heb je nog iets tegen mijn volgers te zeggen? Want ik heb wat volgers op internet. Heb je nog Nou, iets? het gaat kouder worden, dus ik hoop in ieder geval dat toch nog de Elfstedentocht komt. Ja? Je weet maar nooit. Mensen Wat denkt u komen ervan? hoor. Wat denkt u, hoe schat u de kansen in? Nou, Klein. is 50% misschien lager, 40%. Maar ik hoop het gewoon. hè. Dat is, Oké. hoop houden is een goede zaak, En toch? dan komt hij ook langs? Wij laten ons verrassen en dan komen we zeker langs. En die vloggers moeten ook zeker langskomen, want het is hier de moeite waard. Ja. Geweldig. Nou, vond je het nou een leuke vlog? Doe dan een toem omheen. Volgens mij en abonneer je dan op de Frieske vlogger en dan maak ik wel even binnenkort weer een filmpje. En dan krijg je er een melding van als je abonneert, beste mensen. Tja, dat is mooi ervan. Hoi. Geweldig.